Het is een festival met Friese lokale bands in het wat het huttere segment qua muziek. En het is ook voor nijere bands om een podium te bieden. Maar dit keer hebben we gekozen voor reuniebands, omdat het balwerk 50 hier bestaat. 8 hurde bands, maar al hier verschillende soorten stijl muziek. De bijwijze, want het kost ik nou eens in er al. 12,50. Al in elkaar gehoord? Al in een Al kijker. in elkaar. Zuurtje zit er thuis.